Kaide. Mine, Namarilva. En dit is Pangtori. Ben je de type die vaak zijn mond of haar mond voorbij praat en achteraf zich afvraagt: "Hmm, beter had ik dat maar niet kunnen zeggen." Vaak staan we niet stil bij datgene wat we tegen elkaar zeggen. We kunnen daarbij goede banden verbreken of misschien juist mensen bij elkaar brengen. Met deze audio geef je juist aan wat je in een seconde tegen een ander zegt, jarenlang nare gevolgen kan hebben. Samo fo e pori na wa momenti, no kan boom na tiari. Of, sa yumo fo pori one day, ano ma meki boom na tiari. Als je alles er maar uitflapt, kan het je heel lang opbreken. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang Tongo te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboom.